Vrienden, eventjes over het nieuwe Nederlands. Ja, onze taal. Ja, er worden gewoon allemaal hele andere dingen gezegd. Ja, de laatste jaren. En het irriteert mij een beetje. Ja, ik word er een beetje moe van. Vooral namelijk ook van over al het Engels wat er gesproken wordt. Ja, dat is vreselijk gewoon. Ja, dan is het weer oh my god en oh my god. En dan is het weer chill. Alles is weer chill tegenwoordig. Je bent chill of het is chill. En god, en dan hebben ze het, dan is het weer, als je vroeger zei van, nou ja, het is een beetje ongemakkelijk. Nee, het is dan nu awkward. Awkward. En mijn Engels. Daar word je helemaal gek van. Ja. En dan heb je al die uitdrukkingen de laatste tijd. En andere woorden die gebruikt worden die helemaal niet noodzakelijk zijn. Als je dan vroeger iets meemaakte wat vervelend was. Of weet je wel, dan zei je van zoiets van, nou ja, dat raakt me wel. Dat moet ik even verwerken. Hè? Tot daar. Maar dat is tegenwoordig niet zo. Nee, het moet eerst landen. Ja, als iemand iets vervelends, of iemand heeft iets vervelends gezegd, ja, dan moet het eerst landen. Dus dan gaan we eerst allemaal de riemen vast en de flaps gaan uit en dan gaan we landen. En als het geland is, daarna komt het binnen. Ja, oh, dat komt wel binnen. Oh, dan komt het ineens binnen. Ja, klop, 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 ben je binnen? Ja, het is binnen hoor. Fijn. Nou, en als het dan binnen is, dan moeten ze het nog een plek geven. Ha, een plekje. Moet ik een plek geven, ja. Dan gaan ze ergens naar een opruimkast, weet ik veel. Schuif, schuif. Hoe gaan we het een plek geven? Nou ja, vrienden. Wat is dit allemaal voor geneuzel? Daar hebben we allemaal mee te maken nu. Met het nieuwe Nederlands. Ja, ik heb ze allemaal opgeschreven. En tegenwoordig zegt ook iemand die zegt, dan ben je in gesprek en dan zeggen ze zomaar, ja precies. Ja precies, dat hoor je dan de hele tijd. Ja, en die, weet je wel. Of ze zeggen, ja daarom, ja. Kan ook zomaar iemand, die zegt dan constant maar, ja daarom. Ja, ja, daarom. Hij kan net zo makkelijk zeggen, nee, daarom. Moet je maar eens proberen. Moet je gewoon tussendoor gewoon eens een keer zeggen, nee, daarom. Dat maakt niet uit. Valt niemand op. En het blijft kloppen gewoon. Ja, net als ja, precies. Kun je gewoon zeggen, nee, precies. Gewoon. Dat slaat helemaal nergens op. Maar dat is er ineens ingeslopen. En iedereen, en dat is het probleem met dit hele gedoe. Iedereen papegaait elkaar na. Want nu is het dan zo, dat als je net verloren hebt, dan noemen ze dat tegenwoordig zuur. Ja, dat is wel erg zuur. Wat is er nou zuur? Een citroen is zuur. Als je verlies je 2 minuten voor tijd en je verliest, ja, dan heb je gewoon verloren, punt. Het heeft niks met zuur te maken. Zuur, dat wordt gebruikt door slechte verliezers. Maar ineens roept iedereen dat dan. Dat is wel zuur. Of je hoort ineens iemand zeggen, ja, ik ben mezelf tegengekomen. Ja, die hebben dan weer last van een of andere, weet ik veel wat. En die zegt, ja, nee, ik ben mezelf tegengekomen. Oh ja? En hoe gaat dat dan op straat? Hè? Dan kom je jezelf tegen. Hé, hey, hallo. Hé, hey, hoe is ie? Ja, hier ook. Ja, hé, hey, goed je te zien, man. Hé, hey, hoe is ie? Ja, goed. Ja, een oude kop gekregen. Ja, dat wou ik net over jou ook zeggen. Ja, wat is dit nou? Ik kom mezelf tegen. Ah, vrienden. En degene, het allerergste van het nieuwe Nederlands. En de mensen die dat zeggen, die moeten ze eigenlijk hun paspoort afnemen. Dat zijn de mensen die binnenkomen en die zeggen dan, hallootjes. Oh, hallootjes. Ah, maar ja, vrienden, laten we met elkaar opletten.
met het Nederlands.